Beste leerlingen, we gaan verder met deel 2 van het filmpje over de Amerikaanse economie. Grote gevolgen voor Duitsland. Daar gaan we dit filmpje over hebben. Het laatste wat we behandeld hebben is Roosevelt. En Roosevelt stopt de leningen aan Duitsland, maar zet in eigen land hele grote werkgelegenheidsprojecten op touw. Er worden grote gebouwen gebouwd, grote parken aangelegd, wegen aangelegd en de overheid betaalt dat, zodat mensen aan werk kunnen komen. En Roosevelt verspreidt ook over Amerika propaganda om te laten zien hoe mooi zo'n projecten gaan. Maar de leningen van Amerika aan Duitsland worden gestopt en dat heeft grote gevolgen voor Duitsland. Grote gevolgen voor Duitsland. Nou, de leningen aan Duitsland stoppen en Duitsland merkt er eigenlijk meteen van, maar ook de rest van de wereld, want Amerika was een heel groot, een grote investeerder, kocht overal dingen, handelde heel veel met andere landen. Er was eindelijk een soort wereldeconomie ontstaan. Ja? En vooral tussen Duitsland en Amerika waren er hele grote economische banden, connexion economia. Ja? En die worden dus doorgeknipt door de crisis. Amerika heeft vooral met zijn eigen problemen te maken nu. En in Duitsland merk je daar gelijk de gevolgen van, want er komt heel veel werkeloosheid, want Duitsland heeft geen geld meer. En het vertrouwen in de regering neemt ook af. Dus in Duitsland enorme werkeloosheid, dat zie je aan deze foto uit 1930, waarin werkelozen in de rij staan om een stempel te krijgen voor een briefje om te laten zien om een uitkering te kunnen krijgen. En er ontstaat enorme armoede. Pobreza grandi. In Duitsland, ook in Nederland trouwens en ook andere Europese landen, ontstaat gigantische armoede. En dat zie je hier bijvoorbeeld terug. Je ziet niet alleen maar die rij voor het stempelkantoor om een stempeltje krijgen om een briefje te hebben om te laten zien, om een uitkering te kunnen zien. Maar bovenaan, waar ik de pijl op neergezet, zie je ook iets, vlak naast mij, zie je ook iets op de muur staan. Wat staat er daar op de muur? Daar zo. Ja. Er staat Wählt Hitler. En dat betekent eigenlijk stemt op Hitler. Dus de partij van Hitler, daar ga ik het later nog wel over hebben, die wordt stapje voor stapje steeds populairder in de tijd van crisis, dat mensen werkeloos zijn, mensen de regering niet meer vertrouwen. En de tekenen dat Hitler populair gaat worden, zie je eigenlijk al een klein beetje verschijnen. Nou, het vertrouwen in die Weimar-regering, waar ik het in een vorige filmpje heb laten zien, die verdwijnt eigenlijk. Hè. Mensen hebben steeds minder vertrouwen in de regering, die ze eerst gekozen hebben, maar die regering neemt steeds meer af. En ze geloven mensen denken steeds meer terug aan het verraad van de Eerste Wereldoorlog, die ze lijken ze zouden gaan winnen. Maar het verdrag van Versailles, dat ze veel geld moeten betalen aan Frankrijk en België en Groot-Brittannië, en dat ze de schuld kregen van de Eerste Wereldoorlog, dat komt weer terug. Dat gevoel dat ze toch flink gepakt zijn, dat they were screwed door de andere Europese landen en de schuld gekregen hebben. Dat verraad komt ook weer terug. Nou, maar ik neem langzaam even de bronnen door, want deze bron komt ook uit je tekstboek. En er is nog een andere bron ook in je tekstboek te vinden. En dat is deze foto. En ook deze foto, deze bron, laat heel veel zien over Duitsland in de jaren 30. Want wat zie je? Je ziet appartementen en huizen en een soort straatje daartussen. En je ziet de swastika, en dat is de vlag van de partij van Hitler, de NSDAP. En wat zie je nog meer achterin staan in deze straat in Berlijn in 1932? Je ziet staan, eerst Essen, dan Miete. Nou, ik weet niet of je Duits hebt, ja, maar in het Nederlands betekent dat eerst eten, dan huur. Dus je ziet, mensen kunnen hun huur niet eens meer betalen. En laat staan dat ze ook het eten voor zichzelf kunnen betalen. Heel veel mensen lijden honger. Dus je ziet, en heel veel mensen hebben een vlag van de partij van Hitler buiten hangen. Ook van de communistische vlag. Dus mensen gaan overal kijken van wie kan ons helpen om uit deze crisis te komen. Nou, hierna gaan we aan de gang met een aantal vragen over dit onderwerp. Over de gevolgen voor Duitsland en Amerika, wat er daar gebeurde. Maar ik hoop dat dit filmpje al duidelijk was.